Als je gaat liggen, dan komen ze ook niet. Dat is mijn papa. Kijk maar, zie je? Die heeft Lotte zeker gegooid op de kou. Nee, nog niet. Je hebt er zijn pas afgedrukt. Ja. Nou, maar Bloos kan nog even slopen. Ja, Ja. zachtjes hè? Die zachtjes zijn gang mee gaan. Ik even die ga je die flapsoppen voor die net erboven. Of je hebt je mond wil houden, want anders wordt alles opgenomen op de video. Dat vindt ze niet zo leuk als het dan op YouTube staat als je grijze flapsokken heeft.